gegeven moment kwamen ze met het idee, we hebben een rouwstoet nodig in het stik. En dan met 50 man in zwarte kleren en dan gaan we op vrijdag naar de kroeg in Oude Ziel. En elke soort 50 man zwarte kleren, een paar dragers, komt goed. En we zijn de man met de jongens, komen we daar, een kwartier verzorgen, die kroeg rent vol met mensen in zwarte kleren. Die uitvregen van wat doen we hier? Ja, dat lezen we direct wel uit. En ze hebben heel het dorp in beweging gewoon en ze vonden het geweldig. De mooiwerking in het dorp, dat is fantastisch. Aaron Sneun wie een belangrijke dag voor Friesland 2018. De meesten van jullie zullen het wel weten, maar in 2018 dan wil Friesland culturele haardstad van Europa wezen. Om dat van elkaar te krijgen, moet er nog heel wat gebeuren en rap. Sneun is daar officieel een begin maken, maar de reis 2018. Aast meer hoor, ik zal me eerst vertellen wat we oorsdag in dit programma hebben. Jongeren acteren haar diepste privégeheimen in Goosebumps. Squallenbeen van Ichtenbrege op excursie naar Amsterdam met juf Daniella. En het standenkoor riet hem ta op een uitviering van de Matthäuspassie. Eerst jongerentheater van jeugdtheater Squallen een Meeuw. Vliegen hier hebben ze een schreeuwersklasse opzetten en kregen ze de opdracht om een persoonlijke monoloog te schreeuwen over haar gedachten. Het resultaat ervan is deze week gepresenteerd met haar stuk Goosebumps. 6 jonge acteurs delen rucht vanuit haar diepste geheimen met het publiek. Nou, maar de gedachte alleen nog al dat ze dat dwars doen, kregen ze piekenvel goosebumps. En daarom hebben ze het stuk exaneerd. Maar de vraag is of het publiek ook goosebumps krijgt. Murk Jaap van der Skaaf, die ziet het uit. Ik ben Nouria. En ik ben bang. Heel erg bang. Het begint als de schemer invalt. Hoe donkerder het wordt, hoe banger ik ben. De knoop in mijn maag wordt groter. Ik wil niet naar bed. Ik slaap met mijn rug naar de muur. Ik wil alles zien. De deur is open. Mijn ouders zijn boven achter de computer. Ik lig bijna kotsend in bed. En dan moet de nacht nog beginnen. Liedse en grote geheimen. Verhalen over angsten, frustraties en dromen over de toekomst. Ik heb niet gelogen. In deze oude poolcel in Ljout delen de acteurs haar een verhaal dat ze eerder in een workshop op papier zetten hebben. Want daar begon het mooi. En dan nog? Ja, dat is spannend. Je gaat dan eerst denken van wat voor geheim, wat kan ik vertellen en wat kan ik net vertellen en wat wil ik vertellen en wat wil ik net. Openbaar meidjes is maar. Dit soort dingen zou je net samen met je meesten. Het is net van, ik kom naar Chin, hoi, ik ben Bernhard en dit is mijn geheim. Maar het is wel echt dingen die het krijgt wat jippen gaan. Ik wou het eigenlijk ook niet meteen. Dus ik heb eerst wel er heel erg om me heen gedraaid. En maar ja, toen op een gegeven moment op een gegeven moment moest je wel of zo. Want je gaat schrijven en mijn eerste monoloog, nou daar zat echt geen geheim in. Meer een beetje een soort flauw nepgeheimpje. Je stelt jezelf eigenlijk heel erg open, want het is iets wat uit je hart, dat klinkt zo stom, maar het is wel echt iets van jezelf. En op het moment dat je dat vertelt, kan iedereen kan op een bepaalde manier reageren. Voor hetzelfde geld lachen ze je uit of vinden ze het heel dom wat je doet. Dus ja, het is heel erg kwetsbaar. Het voelt echt alsof je in je onderbroek staat, zeg maar. Als ik in de spiegel kijk, dan zie ik een jongen. Ik wacht niet van een jongen, maar ik vind hem ook niet mooi. Soms denk ik wel eens, hij ziet er goed uit. Maar ik loop ook vaak door. Om niet te lang naar hem te hoeven kijken. Mooi. Lelijk. Soms mooi, soms lelijk. Mooi zijn is... Ik weet niet wat het is. Op een gegeven moment word je wel heel open hoor. Dat leer je echt snel. Op een gegeven moment ging er mij een knop om. En vanaf dat moment maakt het me eigenlijk niet meer zoveel uit. Dus of het nou gaat over mezelf, over hoe ik denk over mijn uiterlijk, of over mijn omgang met meisjes of wat dan ook. Ik schrijf inmiddels alles op. Mijn geheim weer dat ik droom van een eigen tuin. Ik zou graag een eigen tuin hebben, een hele grote, maar allerlei verschillende soorten bijen en planten en vierwes en een hele grote tuin. En dat weer mijn geheim, omdat dat een vrij unieke droom is voor mijn leeftijd. Zeg maar. Ik ben net een soort mensen waar ik dat maar delen kan. Ik heb één droom die ik met niemand van mijn leeftijd kan delen. Ik wil een eigen tuin. Niemand weet dit,
Behalve mijn oma. Het klinkt nogal vreemd. Als een jongen van 17 zegt dat hij graag tuiniert. Een vreemde hobby voor die leeftijd. Janneke? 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 Artistiek leider van het stuk is Hilde Mulder. Haar idee van een schreeuwersklasse betelt het hem nou uit. Nou, wat mij echt raakt, elke keer weer als ik de voorstelling zag, is dat het echt letterlijk een inkijkje krijgt in de, in de holle, in het hart en de ziel van deze jonge mensen. En dat dwingt respect af bij mij, maar dat ontroert mij ook. Nou, de eens monoloog is veel persoonlijker dan de ander. Dus als jij een monoloog schrijft over een slechte band met je ouders of over de scheiding van je ouders en je ouders zitten in de zaal, is dat natuurlijk ineens wel heel... dan ben je wel heel benieuwd hoe je ouders daarop gaan reageren. Ik zeg in mijn monoloog, ik hou van mijn ouders. En dat is ook wel heel grappig als je ouders dan op de eerste rij zitten. Ik ben Tom. Nou ja, ik weet niet, het heeft me op een of andere manier toch wel aan het denken gezet over wat vind ik er nou van. En dat was de eerste keer dat ik die woorden uitsprak, ook al schreef ik ze op papier. Voor mijn ouders is school zo belangrijk als dat het onbelangrijk is voor mij. Zij maken zich aldoor zorgen over mijn toekomst, terwijl ik alles gewoon dag na dag aanpak. Alles komt wel goed. Je hebt dan een waslijst aan dingen die misschien niet helemaal lekker lopen of die anders zouden moeten, volgens mij dan. En dan krijg je de omslag naar dat het toch allemaal wel meevalt, dat het toch mijn ouders zijn, dat ik toch van ze hou. Het is wel een overwinning op jezelf, als je het doggen. Als het je vregen wordt, dan slikken je eerst even en dan denk je, mat ik dat nou wat wan? Maar als je het dan doggen, dan ben je er wel trots op. Ik ben Momo. Ik ben Wessel. Ik ben Tom. Ik ben Laurens. Ik ben Nouria. Ik ben Bernard. Als je nieuwsgierig bent naar het stuk, is Goosebumps deze hele week nog te zien. Ons steun elke jong om 8 uur in Ljouwert. De Swallebeen van Ichten die treft het maar met haar keustjuf Danielle Keulen. Verleden jaar namen ze de band van groep Zon en 8 alles mooi naar het Cobra Museum in Amstelveen. En dit jaar gaat ze met de auto en de metro op atelierbezitten bij Peter Diem in Amsterdam. Wat dreeuwt deze vrijwillige juf om dat al jaar te doen? Nou, wij expressionisme maken, dat is eigenlijk een heel apart iets. Als de zuster volgens mij een kooi, wij allemaal kleurtjes. Dus eigenlijk liep het helemaal niet op de kooi. Toch zuster 3. Je hebt dus echt een keusjuf? Een keusjuf, ja. En een mem. Dat komt heel mooi met elkaar uit. Ja. Ja, maar de keusjuf krijg net bestellen, wel? Nee, dat is leefdewerk al het papier en een bon dat aan je verdier. Peter Diem had namen maken maar zijn vleen aan de kei. Cobra-eftig werk dat in binnen- en buitenland enorm aanslaan is. De Cobra-beweging hier de intuïtieve wijze waarop wij gaan tekenen heeg in de boeken te staan. Daarom een goed kar om juist deze kunstenaar op te zoeken in Amsterdam. Ben je blij dat het zover is? Ja, het was wel heel spannend en lang wachten hoor. Dus we zijn blij dat we nu eindelijk in Amsterdam zijn. Hallo Helena, we zijn in Amsterdam. We zijn net uit de metro en net de Blauwe Brug voorbij. We komen eraan. Tot zo. Hey, wat goed dat jullie er zijn. Geweldig, kom verder. Oh, dit is een pakketje, moet ik openmaken. Ja. Weet je hoe ze in de kunst noemen? Nee. Een collage. Oké. Een collage komt van het Franse woord colle, slijm. Ja. Een collage is lijmen op, dat kan je in de kunst kan je het op papier doen, kan je het op linnen doen. Uiteindelijk gaan we een vliegende koe schilderen.
En die gaat van het dak af vliegen. Helemaal bovenaan. Zo gaat Peter Diem. Ja? Deze moet nog even uit. Wat ik eerst zou doen, hè. Je kan zeggen van nou, ik maak even een koe. En je maakt wat contouren. Weet je wat een contour is? Maar je kan kiezen voor de directe aanpak. Voortendaallijks de verven maar op het doek. Nou, ik ben een kooltekening, deze. En die vleert boven de zee. Hier maar die vis die uit de zee springt. En hoeveel tijd heeft er nou aan besteden al in de klas over Peter Diem? Ik denk in totaal een les of 5. Dus 5 keer een uurtje. Waarvan je af en toe wat vertelt of een stukje laat zien. En vooral zelf aan de slag. En wat vind je nou het belangrijkste dat bij mij krijgt van die lessen? Leren kijken naar iets. De gedachten en de visie van mensen. Leren begrijpen. En rekening houden dat er meer is. Maar vooral kijken, leren kijken. Als kinderen schilderen, schilderen ze echt. Ja, hoe meer ze leren, net als de cobra-kunst, is echt van het ruige, dat kinderen, dat kind in je terug te brengen. En al die troep in je kop die je allemaal hebt geleerd, hebben weggooien ermee. Dan heb je een blank plateau, een blank schilderij. En vanuit daar kan je creëren. Even al die troep om je heen wegdenken. En dat zie ik hier vandaag gebeuren. Leuk. Er is een stijl in Nederland. Heb je al eens een man gehoord die heet Karel Appel? Ja. Ja? Oké. Nou, Karel Appel was een Nederlandse kunstenaar. Die heeft ook in Amerika gewoond. Ik heb ook 22 jaar in Amerika gewoond. En die is in de oorlog, in de Tweede Wereldoorlog, mocht je van Hitler geen moderne kunst schilderen. Zo, er was een groep na de oorlog, van 1948 tot 1951. En dat was de Cobra-groep. En Cobra komt van Kopenhagen, Brussel en Amsterdam. Ja. Hoe wist je dat? Van Daniela. Oh, kijk eens aan. Hé, Stuart. En die schilderde ook zo heel ruig. Ze hebben een Karel Appel geschilderd. Als je die op de veiling gooit, doe je voor de rest van je leven niet meer te werken. We gaan 2 vliegende koeien schilderen. En die gaan op het dak over het Rijksmuseum schilderen. Een mooiere finale van deze dag is haast net denkbaar. Peter Diem stuurt zijn kei het dak op, want daar loopt de onvleenroute naar het plak dat alle kunstkei van Dremen. Zit er hier een krabbeltje onder? Ik? Dat zijn deze vliegende koeien over het Rijksmuseum. En als we dat met elkaar oppakken willen en dat willen we iepen in Europa deel zetten. Als uw provincie erin slaagt om in 2018 een culturele haardstad van Europa te worden, dan zou dat een mooie opstekker voor de cultuur en economie in Friesland wezen. Maar dan moeten we nou wel met z'n allen in actie komen. Sneun is officieel dat in actie komen in gang zet, met de reis 2018 in Sint-Jabek. Tjer Kooistra en Wiebo Smits vormen een van de artistieke teams van Friesland 2018 en binnen al uiteenzet op het beeld. De reis houdt in dat wij elk jaar, van nu af aan tot en met 2018 als we culturele haardstad zijn, een aantal dorpen eigenlijk 2 vragen stellen. Gewoon, wat verwacht je van de toekomst? Dat is 1. 2018. En waar ben je goed in? Cultureel of wat leeft hier? Nou. En dan hebben we mensen als de Tjerk Kooistra of mensen van Buog. Die maken daar dan een plan op. Dus de kwaliteiten van het dorp en de verwachting van de toekomst.
Nou, dat levert een programma op. Dat kan zijn muziek met sport. Maar in afval het dorp vertelt over zichzelf. Het dorp is aan het woord. En dat doen we, zo bouwen we door heel Friesland op reis naar 2018. Dus dwarpen die hoeven zelf helemaal niks te doen. Jim komen los. Ja, dat mag wel aanmelden. Ja? Ja, dat gebeurde al. Van de Lawaai belden ze en die zeiden van we hebben Simmerdijs, maar we werken ook al een paar dorpen. We willen graag meedoen. Nou, hartstikke mooi. Maar er zijn er hele soort die van er moet zo'n soort bezuinigd worden op die cultuur. Kennen wij dat wel? Want er zijn meer kapers op de kust. Hè? Er zijn meer sterren die het mooi doen willen. Binnen wij wel partij? Ik denk het wel, juist omdat wij het maar alle inwoners doen willen. Maar de mensen. Wij beginnen bij de mensen zelf. Willen wij dat oor zien als die oor? Ja, die beginnen bij stenen en bij miljoenen en bij gebouwen en bij beton. Nou, wij zeggen wij beginnen met het landschap, de taal, de cultuur, de mensen zelf. Draagvlak bij de bevolking is een criterium wat Europa ook had. Dus nou ja, dat doen wij. Wij beginnen bij de mensen zelf. En als Friesen het willen, dat krijgt ons maar een halve stedentocht. Als wij dat mogelijk organiseren willen, als wij een wedstrijd winnen willen, dan doen wij dat. Een van de ideeën is op de Oude Wildiek om net een streetfestival, maar een huiskamerfestival. Dat er in verschillende huiskamers, de bezoekers die krijgen een culturele tonton, neem ik het dan eerst maar even. En daarin krijgen ze informatie. Hier speelt het nou bij een band en dan is er iets te zien van een beeldend kunstenaar. En dat alles, al die kunstenaars vanuit het dorp of misschien er ooit wennen. En dus net in te vliegen, maar dat gewoon als kader te betekenen. Dat is een van de ideeën die het nou op de rol laat. Het grappige ervan is dus dat je eigenlijk zelf nog geen idee hebt wat dat worden gaat. Want dat maakt je de meesten zelf. We hebben een geweldige traditie, maar we willen innoveren. Nou, en dat kiest mijn cultuur, mijn nieuwe kennis die hierheen helst. We hebben haast een University Campus Friesland. Dus we hebben van alles hierheen. En dan maken we ons voordeel nog mee doen. Maar deze reis heeft als doel om de mensen om draagvlak te krijgen, om de mensen aan het werk te zetten, de mensen ideeën krijgen te laten en dat het begint te leven onder de mensen. Want dat is... Ja, precies. Nou, dat is het eigenlijk wel wat het over gaat. Ja. Nou, ik hoop dat het slaagt. Ah, je hoort er nog veel van. Ja. Kom maar weer. Oké, mooi. Nog een weekend, dan is het alweer Peerske. En een soort koren die rieden had op de uitviering van Ines door een passie. Zij ik het Stendenkoor. Zij hebben de Matthäus-passie van Bach onderhonden. Maar 16 jongens in het jongenskoor van verschillende basisscholen uit Friesland. Evert van den Berg die zich bij een van de laatste repetities Aron Sneun in de Waalse Tjerke in Ljouwert. Leiding. Ja, dan had ik iets gewoon. Ik denk bij jongens van 10 altijd, die zitten in de vlotte rockmuziek. Die luisteren alleen naar dat soort muziek op de radio. Nou, die moeten zij dus niet. Meestal luister ik andere muziek dan deze. Meestal luister ik van Taio Cruz en dat is een beetje rock. Nou ja, het is gewoon, het is mooier. Ja, bijvoorbeeld dat keiharde rock, dat te hard, iets te. Maar dit is gewoon, dit is altijd mooi. Hier kun je gewoon altijd naar luisteren, wat voor sfeer je ook bent. Ik vind ook een hele goede dirigent hoor. Hij begeleidt alles goed, het grote koor en het jongenskoor.
2 koren zelfs en de jongenskoor. En dan ook nog een orkest erbij. Als je dat kunt begeleiden, dan dat is gewoon geweldig. Het is bijzonder altijd, ja, wij binnen Hege Squallen, zit onderwijs in. Wij kunnen natuurlijk een jongenskoor inhuren, maar wij willen eigenlijk een studentenactiviteit, een leerbedrijf. En daar zijn we dus bezig met de studenten, dat we zeggen, we gaan de Squallen langs. Wij vragen jongens, waar zou dat mij dan willen? Een kennis van mijn mem die zit hier in het gruttekoor. En mijn broer die zo er en toen ging ik meisje en toen vregen ze of ik mij would doen. Toen had ik ja zijn. Nou, ik was met school naar Stenden geweest. En toen kwam een man van het mannenkoor bij mij en die vroeg of ik interesse had. Ik zei direct ja. Het is eigenlijk een heel rijk geschakeerd gezelschap, een heel kleurrijke club van jonge mensen, oude mensen uit allerlei landen en windstreken. Daardoor komen allerlei culturen bij elkaar. Maar wat ons verbindt is eigenlijk de zang. This is my first time join this choir. And yeah, also my first time to sing the Bach. Want Jessie denkt al, ja, wat is nou een Matthäus en wat is Bach? En dan kom je erachter hoe bijzonder het kruiden is en als je daar iets over vertellen. Het leidersverhaal van Jezus. Wat houdt dat in dan? Dat hij verraden is en dan iedereen die zei dat hij het net is, maar de enige die zei dat hij het net is. En dat is het wel. Die is het wel. Wat vind je nou het mooiste stuk uit die Matthäus Passion? Ja, dat is een hele moeilijke vraag. Ik denk dat ik nummer 3, Het liefste Jezus, wel het allermooiste nummer vind. Het liefste Jezus, was hast du verbrochen, dass man einzig zelf Urteil hat gesprochen. It's very great. Yeah, the music is so wonderful. It's very beautiful, and also the Jongen score. And yeah, it's a really good experience for me. Nou, met dirigent gaat het wel wat soepeler. Dan gaat het toch wel echt veel beter. Ja? Ja. Wat heb je dan aan een dirigent? Nou, je weet sowieso wanneer je moet invallen en hoe lang de noten moeten zijn die je uitzingt. En ja, zonder dirigent dan ben je eigenlijk niks met een koor en een orkest. En, ja. Wat jij nou? Dit is het hele bijzondere koraal, wat ik eenmaal zal schijnen. Het is zo ongelooflijk mooi. Het is ik zo, er zit Ian Famke bij. Die haar mem is kwartlien overleden. Als ik het koraal zong, is het Famke even bij. Het is volledig uitverkocht. Meppel en Leeuwarden. Jouw schuld. Nou, dat is misschien niet waar, maar want ze weten niet eens wat de leden van het jongenskoor zijn. Dus ja. Ja, jullie zingen te mooi. Ja, dat zou best kunnen, ja. Misschien dat er daarom zoveel interesse was. Volledig uitverkocht. Dit weer de K-route. Na weekend dan binnen weer de werme onder oren binnenboekenschreeuwster Christine Boomsma. Jan Reus vertaalt de lonen van de brekken naar schilderijen. En de 100ste opviering van Credo, het kroegtheaterstuk van Gerrit Breedler. Van nou bedankt voor het zien, en na weekend.